lekker sturend en directief. Hoe sa fluistert de tier. De tier ropt, goelt, screamt, kermet, sluwt, snokt, hiemet, balt, het lakert. Sst! In poëzie bestaat geen tier. Poëzie had geen verlet van uitlees. Poëzie wil geen regel, maar geen liedse en grote wiezer. Het had geen moeder die het eeuwig en altijd beter weet. Geen poëzie het zwaaien net oplezen. Het siebelt als brak wetter tussen de riegels droog. Het loekt haar geen biet aan van mijn woorden. En toch schreeuw ik ze, omdat ik mij om ze bekrootje, als een boer om zijn vee, als een feind die de mannen van het ras hier kent. Sst, hier fluistert de dier. Je draait jouw machines. Ze doggen net oors. Nou ja, zo nou dan horen ze op. Dan hebben ze schoft. Krijgt als de arbeiders in een fabriek. Wat de tierklok zegt, je tiert is om, dan draaien ze weer. Ze draaien zo stil, dat nemen ze het. De klaaien wudden, die draaien mij. Wat dan ook krijgt je, tot het er wat aan. Sst. Ja baas, ik zal harkje als een been dat hem stil horen moet. Sis het maar. En de ratio begint te rottelen door Dada en Barber. Orakelen door zelfs betochte streaming. En de poëzie goelt als een evensnijde ier. Achtung wezen. Het proces in het ta weer lang en vrij wat moois. En dus, ik wil Ernst, Bert en Frank bedanken voor de geerwerking. En ik zie het me voor eens even op een oorspoor. Je hebt mij geleerd om eerlijk te wezen, naar mezelf te zijn en te nij duidelijker mijn grenzen aan te gaan. Ik wil iedereen en Stijn bedanken en alle vrijwilligers die mij geholpen hebben om dit werk te maken. Ik ben Kruskopje. Stijn en Ieren, maar Jim heb ik verleden hier lange, onvergetelijke, zuiverhaast meditatieve tochten maken. Tot de kwelder. De jurkjes jubelen, schreeuwen en schreeuwen. De slinkerleider bij met de skonk van een gordine. Op 3 december hier een prachtige dag in een melkfabriek in Marm. Het atelier ziet eruit als een verloskamer en wie er helemaal op inrichten. Met een badkuip vol zeeklaai, met touwen die dat 8 meter lange doek beethouden, dat de tekst verlos mij, help mij opdrukt hier. Het doek hong als een hingmat in de romte, als een opspalke lief. De romte wie sereen en zuiver steriel. Ik kon de malken haast roeken, die je van hen riekelijk in de roene melkkoel tank streende. En liet het eer gliertje over de wiet betegelen worden en de betegelen vliegen. De zinden skinden als een operatielampen trok de hege ruten naar binnen. Mijn oudste zoon Wieger tilde het doek op en droeg het als de bruidsjurk van een koningin. Hij die voorzichtig een stap kunnen varen daar, wils Nico en Wessel een beetje onder touwen lutsen, Irem en Stijn, Chris, Saskia en ik het doek in het bad dompelen en doopten. Sa voor alles deze tijd te plak. Het hele doek werd fluisterend door een bad van zeeklaai, uit zwarte wannen en halverhelle, dripte nij en droegen. Door de 2 weken later droeg wie het naar Eindhoven toe. Daar kwamen we tot de rollen van een poëziemachine. Toch Frank altijd poetry booster neemt, maar ik neem het poëziemachine. Ik kreeg het een zwarte rits en vroeger het van betschutting en uiterlijk. Het was een band, maar kreeg in de heertjes, mijn kreeg pakje aan. Dat vers zie het onder betschutting. Hem onpassen mast om serieuze wetten, om conceptjassen, om de wetten van st. En nou draait het doekje op een machine die boegt als een knipmes.
Nou kan ik zeggen dat ik krutsk ben op het werkproces. Ik krijg wat minder op het eindresultaat. Het is te inbannig, te letterlijk, streng en formeel. En de poëzie, die zit in de taal efter de woorden. Zo dreamde ik vannacht over ijzeren insecten, mijn grutte glazige eren, mijn hierige griepjerms en gevoelsteisters. Zo grut was de hele tussenronddieren. Het enigste lood dat ze maken wie correct als het rozen van de zee. Een gedicht dat hem zelfs net uit hoeft te lezen. Dus net st, maar met puntjes erachter. Iets stadig oplossen in het wiet. Om het minder formeel te maken, heb ik een liedje dagvoering aan het werk. Neem maar even verhoord dat ik verdadelijk van budget.